We komen hier nu al sinds 25 jaar, denk ik. En nou, daar hadden we het straks al over. Van er is dan toch, als je een jaar niet gaat, dan kijk je thuis en dan is er altijd een melancholie naar bijvoorbeeld dit soort momenten. In het zonnetje met een lekker wilde kersenbiertje, heerlijke muziek en weten dat je straks weer naar een leuke voorstelling gaat. Nou, we komen hier nu voor, ik denk, het 4e jaar op rij. En het is ieder jaar een hoop gezelligheid, zon, zee, strand en theater. En overal leuke kleine gekke dingetjes op straat. Je weet eigenlijk nooit zo goed waar je op afkomt en wat je tegenkomt. Ik ben alleen. Niemand kon, dus ik dacht, nou ja, ik wil eigenlijk zo graag. Ik ga dan gewoon alleen. Ja, dus in mijn uppie, maar zo voelt het eigenlijk helemaal niet. Je komt gewoon mensen tegen en je hebt een leuk gesprek. En ja, iedereen is een soort van met elkaar bezig ook. En iedereen staat ook echt open voor dat praatje. Dus ja. Wat is nou het typische Oerol-gevoel? Het is vooral de sfeer. Nou is het door alle jaren heen wel flink veranderd, moet ik zeggen. Ik denk dat het in den beginnen misschien nog wel ietsje leuker was. Maar het blijft wel een beetje hetzelfde. Zo kun je het wel stellen. Wat is er dan vroeger dan, even zo? Nou, het is natuurlijk, als je het vergelijkt met 30 jaar geleden, veel meer mensen. En ik bespeur ook wel een beetje dat de programma's de laatste jaren misschien een beetje magerder worden.